Correct voor Alphen kwam de man het stadhuis binnen. De politie en ambulance wienen de nij gauw te plak. De dieder is een bekende van de gemeente Ljouwert. Eerder waard hem de tagong ontzijn bij een oorlocatie van de gemeente. Het stadsloket. Had hij al een verbod voor, omdat hij daar ook overlast heeft veroorzaakt. Maar die is toen, heeft hij al een paar dagen, maar die is nu hier geweest en heeft hier de bodes bedreigd, de portiers. En dat is onaanvaardbaar, want natuurlijk komt het voor dat mensen over de rode gaan soms, maar dit mag niet gebeuren. De politie had onderzoek gedaan bij de balie dat het incident badde. Onder het begin van de middag is het stadhuis weer vrij. Dus is de rest net voor het dagelijks waarom bij de ambtenaren. De schrik is vooral heel groot voor de bode die het slachtoffer is, maar ook voor de andere bodes die erbij waren. En die natuurlijk ook zagen van wat gebeurt hier en wat moeten we doen. Ze zijn goed getraind, ze hebben het ook fantastisch gedaan. Dus het is echt helemaal belachelijk dat een dader dit kan doen. Nevens Kronen is het stadhuis al goed beveiligen en is er geen reden om die op te schroeven naar aanleiding van dit incident.